Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort bij mij een gast aan de tafel. Hij zit al heel lang in de muziek. Mij zien maat, BME, boekingshackathon, producer, zanger, artiest. En in ieder geval een grote muziekliefhebber, Arie Kuppers. Die met Fokko Dam al heel lang in de business, hè? Ja, niet alleen met Volkerdam natuurlijk. Hè. Tenminste, dat doe ik het bureau mee en de zware jongens. Maar goed, daarvoor zat ik ook al in de muziek. En Fokko ik, hè. Dus we draaien al heel lang mooi. Ja, ze werkt met de zware jongens. Daarvoor weer de Dikke Lul Band. Ja, dat deed ik met Arjen Kamminga. Wel bekend in Friesland natuurlijk. Van bands als Road, niet te vergeten. En Living Blues had erin spelen. Arjen, ja, topdrummer. Ja. Hoe is het? Goed, ja, helemaal goed. Nou, de crisis is weer voorbij en alles draait weer volop. Dus we hebben druk zat eigenlijk. Dat is allemaal geen probleem. Nou, dus, en nadat die coronacrisis in principe voorbij was, was het helemaal, hoe noem je dat? Half stilstaan? Ja, nou ja, verschrikkelijk. Ik zat er ook weer. Het ging als een gek. Nou, dan ging het op sneeuw en sneeuwtjoen, ging het gewoon terug, hè, wat ze boekten. Dat was echt, maar nou is het weer normaal en nou draait het weer saus voor de coronacrisis. Alleen we hebben nog minder personeel. Nou ja, je mag een behoorlijke zwieren tijd horen, wil ik. Ja, nee, dat was even heel vervelend. Vanaf maart 2020, toen kakte de hele omzet was in één keer fut. En toen kregen we te maken met de bureaucratie van de staat natuurlijk. Want wij hadden dan een fout nummer voor de Kamer van Koophandel. En dan kreeg je niks. Maar goed, om een lang verhaal kort emotie. We hebben rechtszaken gevoerd en uiteindelijk hebben we dit jaar die dingen woond. Dus nou is het allemaal wel weer goed gekomen. Eind goed, al goed. Ja. Dat zei het nou, maar... Ja, nou ja, in die tijd was het alleen vervelend natuurlijk. Ja, en ik denk voor het eerst in het bestaan van het kantoor dat je met SAS 4 had, denk ik. Hè? Ja. Ja, nou dat klopt. Maar we hadden in die zin mazzel van, bijvoorbeeld, we hadden vlak voor die coronacrisis begon, was er een personeelslid die woest zelf het oor van, die kreeg fut. En nummer 2, die het een baan vond, dus daar hoefden we geen ontslag voor te betalen. Of hoe noem je dat? Ontslagvergoedingen te Jan. En nou ja, heel simpel. We hebben het pand verkepen moeten en we konden ergens een plakje huren. En daar zitten we nou nog. Dus we hebben enorm de kosten hebben we mee aan de gang gegaan. Nou, want als zo'n bedrijf is, op een gegeven moment krijg je een abonnement op dit, een abonnement op dat. En dan door dit. En dan komt zo'n overhead. En op een gegeven moment hebben we het alle jaar eruit. En nou, alles wat overbodig is, eruit gooien. Dus we hebben enorm bezuinigd. Maar goed, nou draait het weer goed, Willem. Dus dat is prima. Ja, want nou, je draait al een hele tijd mee. Je bent de ervaren jongens hier in Friesland, om het zo maar uit te drukken. Maar ze zelf wel weer op naar uitvinden, denk ik, op zo'n moment. Hè? Oh ja, ik weet het net. Ik ben altijd iemand van... Ik zeg wel hoe het komt. Ik bedenk altijd wel wat. We zijn vooral met muziek bezig geweest. Nou, dat nummer was ook cliché, tenminste. Dat is een project geweest van mij in de coronacrisis. De Buma die begon met een actie. Dus zouden ze van voor de auteurs, want ik ben natuurlijk ook nog auteur, dan jouwen wij subsidie en dan moet je hem dat geld besteden aan projecten en dat moet je hem dan uitjaan. Dat moet je hem dan besteden, moet je hem ook verantwoorden, maar dan moet er wel naar je muziek komen. Dus dat LDR-project, of LDR, dat is een project van mij. En dat heb ik opgenomen bij Nico Oudhuizen van de Kast in de studio. En dan heb ik gewoon een aantal nummers gemaakt wat een beetje Latin, LDR staat voor Latin Dance Revisited. Daar heb ik een aantal nummers kunnen en dat weer erin van. Ja. Nou, de Bossa Nova. Nou ja, dat vond ik altijd wel heel intrigerende muziek. Dus ik heb geprobeerd om zelf zo'n nummer te maken. Maar goed, dan kom ik altijd op het punt van... ze zei altijd te mij, nou Harry, dat is best wel aardig spelen, maar waarom maak je van die stomme nummers? Nou zie, als ik nou serieuze muziek uitbreng, zoals dat, dan wordt het niks. En als ik een dom nummer uitbreng, dan dan vindt iedereen het wel leuk. Dus ja, zo rol ik dan in de feestmuziek en in de gekke nummers. En eerlijk gezegd vind ik dat ook wel weer grappig. Hoe is het ooit begonnen eigenlijk? Ik ben gewoon een muziekliefhebber geweest. En ik begon op een middelbare school. Ik kreeg gitaarles van John Eskes, weet ik nog wel. Nou, dus die speelde toen in allemaal bandjes. Op een gegeven moment begon ik ook toetsen te spelen. En ik kwam... ik ben op een gegeven moment... John Eskes speelde in het Zigzag trio. En die ging eruit. En toen
werd het een band. En toen werd ik zijn vervanger in die band. Dat was jaren 70. En in die tijd, nou, dat heb ik een hoop leerd. Zag band heette het toen. Wij deden dan artiestenbegeleiding. Hè. Dus dan kreeg ze bijvoorbeeld... Ja, speelde natuurlijk als top 40 bandje. Maar ook als artiestenbegeleiding. Nou, ik noem maar wat. Dan had je artiesten als Connie Fink. Dan stuurden ze de bladmuziek op. En dan moesten wij dat spelen. You know? Dan zie je het in een showprogramma. Connie Fink, Ronnie Tober, Siska Peters. Dat soort artiesten. Zelfs Bonnie Sinclair. Die was toen nog niet aan de drank. Die zie je erin. Ik ken de medley, openingsmedley van Connie Fink echt nog zo spelen. Die zit nog steeds in mijn hallen. 40, 50 inderdaad. Ook. Ja, nee, maar goed, zo serieus waren we er maar bezig. En zo'n bandje als Zigzag, dat spelen dan echt minimaal 4 keer in de week. Want dat waren de tijden in de jaren 70 van de discotheken. Zelfs maandorkesten hier toen nog. Heb ik wat dingen. Dat is voor de maand in de Snekerpan spelers. Elke jongen, hè. Man die tiesde was, die toonde vrees en dan een maand lang. Of de Champino en Drachten, die gingen dan bands, die speelden daar dan in een hele maand. Maar dan toonde vrees en snijn. Nou, elke week weer. Dus ja, dat heb ik al nog mooi maken. Maar daar heb ik wel een hoop van geleerd, hoor. Want er moest alle soorten muziek mooi zien. Wat op dat moment de hits binnen, dat moest dan. En dan moet ik ook eerlijk zeggen, dat koer ik nog. Omdat de muziek uit die tijd... Dat is natuurlijk muziek die door bands maken weer, door muzikanten. En nou is het natuurlijk allemaal computermuziek. Hè? Van ja, doe dat maar eens na. Nou, een goede coverband moet wel met een sequencer werken. Want anders dan kist dat nooit van. Nee, dat is dat is computermuziek. Dus ja, dat is een beetje een goede leerschool, de jaren 70. Als muzikant, daar leer je een hoop van. Middelbare squallen. Wat voor squallen zie je? Nou, welke net? Nee, ik heb eerst laat ik zeggen, de haven. In de loopbaan of net? Nou ja, of met nou, laat ik even bij het begin beginnen. Te liggen de squallen heb ik een klasse Oerslaan, zoals in Makkum. Dus ik heb 5 jaar lagere school. En toen kwam ik naar de haven, maar daar hel ik dat weer in. Want ik bleef natuurlijk zitten in de 2e klasse en in de 3e klasse. Toen een jaar MAVO, toen weer naar de HAVO. Toen heb ik uiteindelijk mijn diploma hellen. De HAVO was eerst in Bolzwart, later in Snits heb ik zitten. Ook de HAVO Top, dat was dan die zat er vast aan de Pedagogische Academie. Toen heb ik een blauwe maand conservatorium geprobeerd, maar goed, dat was niet geheel mijn ding. Dus daar werd ik gauw oud. Zang of een instrument? Nee, gitaar eigenlijk, ja, want ik heb wel een beetje klassiek gitaarles. Dat kreeg ik dan. Toen in de tijd van John Esses kreeg ik daar eerst les van op muziekscholen. En toen zou ik naar het conservatorium, maar goed, dat was wel mijn ding net. Daar was ik ook niet serieus genoeg voor. Dan moest je klassiek gitaar spelen. Ja, ik ken het wel een beetje, maar... Ja, dat moest wel studeren. Maar ik was al bezig met bandjes en toen ik 16 werd, toen speelde ik al in een feestorkestje en toen daarna weer in een top 40 bandje. Dus. Ja, voordat was zelf dwaan dus. Dus je kan naar een kant zitten en te zien en genieten van oortje-muziek. Nee, dat was natuurlijk, ik moest en zou die muziek in. Letterlijk mouwen omheen en ik wil mij doen. Ja. Na het conservatorium heb ik een tijdje met Tichelaar werken, een jaar ongeveer. Hartstikke leuke tijd. Ik heb flikkerd, maar het was geweldig. Ik denk altijd nog met plezier waarom aan mijn Tichelaar-periode. Nou, daarna toen dacht ik van, nou moet ik toch maar even een papiertje hellen. Dus toen heb ik de PA gedaan. Daar bleef ik ook vlot de eerste hier weer zitten, want ik hield vierst te druk met de band. Maar ik heb uiteindelijk mijn diploma als onderwijzer, die heb ik wel hellen. Toen heb ik nog een tijdje op de LTS in Bols het werken als leraar. Zo neemde ik dat alweer, zo viel ik me totaal net. En de grap weer natuurlijk van, ik speelde toen al overal, dus in het weekend kwam ik dezelfde leerling in de kroeg natuurlijk, waar ik naar spelen. Dus ja, echt van veel gezag had ik daar niet. Maar het is wel een leuke tijd. Nou ja, en zo gaandeweg toen ben ik beroepsmuzikant geworden. Nou, met bandjes natuurlijk. Altijd wat in het covercircuit? Nee, ja, aan de ene kant wel. Maar aan de andere kant heb ik ook wel eigen werkbandjes hand. Maar wat ik nou zeg, dat is zo moeilijk om er doorheen te breken. En ik ben altijd steeds van het plezier was toch eerst als coverbandje om de hele tent op een kop te zetten. Nou, dat is hartstikke leuk. Nou, dat is als je een zaal hebt en die gaat helemaal uit zijn dak en het maakt het natuurlijk was dan dost. Dan is dat gewoon grappig. En als er dan een eigen werkbeentje is. Nou, ik had een eigen werkbeentje. Dat was in de jaren, wanneer heb ik dat spelen? De jaren 90, gaaiers. Ja, allemaal veel pretenties. En uiteindelijk werd helemaal niks. Gewoon helemaal niks. We hebben nog een album opgenomen. Helemaal, doet geen zak, weet je wel. Dus ja, dan kan ik hier wel staan met mijn eigen werk. En er is geen mens die er een zak om vindt. Of ik sta met een coverbeentje te spelen. Iedereen vindt het leuk. Ja, plus...
het leven, de kisten van leven, hè? Zeker in de jaren 70 en 80. Nou, toen kon ik daar prima van leven. Daarnaast heb ik altijd muziek geschreven, altijd. En dat is de laatste jaren veel meer met dat boekingskantoor. Want ik schreef natuurlijk een hoop muziek. Wat ook voor artiesten die bij u zitten. Nou, dan zie je zijn nummers. Oh, dan weet dat doe ik wel even. Nou, zeker. Nou ja, hier in Friesland, ik heb best wel een hoop nummers geschreven voor oren. Hè, ik noem maar wat. Die cha-cha-cha van Volker Hans, dat heb ik geschreven. De weg terug voor de Bounty Hunters, dat heb ik geschreven. Wat zou ik zeggen, muziek van Agnes Samrik, dat heb ik geschreven. Nou ja, dan moet ik een lijstje opnemen. Nou, nog veel voor Frederik de Zwetser, die nieuwe gewoon, dat heb ik geschreven. Er is best wel een heel lijstje. En ik moet eerlijk zeggen, voor mij ken ik dat ik heel goed. Nou ja, het is ook aan de luisteraar om dat te beoordelen of het goed is. Maar sommige dingen, dat zet de lui wel op elkaar. Nou, is muzikaal behoorlijk in die sporen achterlitten. Bonkeveert van Anneke Dauma. Ja, dat is de grote hit eigenlijk. Ja. Daar praten we straks verder over, want we hielden het alleen maar over de muziek. In de beginplaat van dit programma, het LDR-project. Dus hij is alleen mooie muziek, heerlijk. Ja. Maar de hitlijst is zeker net met Helje. Nee, nou ja, dat probeer je dan wel. Maar dat komt er net terug in. Want dat is zo... Het is zo'n kliek, dat Hilversum gedoe. We hebben al die rel over de wereld door. Nou, zo kreeg in het voorgesprek zijn van... Ja, het interesseert me geen ene flikker, want de wereld draait door. Wat hebben ons soort muzikanten nou in dat soort programma's? Altijd dezelfde Hilversumse kliek die daar zit. Nou, maar gewoon... de mensen uit het feestcircuit... Dat geen aandacht, nooit. Dat werd altijd denigrerend behandeld. Nou ja, oké, nou keert de cancel culture zich tegen de Vara zelf. Ja, ik ben er alleen nog maar om luid zien, wist toch? Maar ik heb er nooit een zaak om een hand aan die lui, dus het interesseert me. Ik vind het allemaal prima, laat ik het zo zeggen. Om daar binnen te komen? Natuurlijk, pluggers proberen dat. Maar jongens, ze hebben gewoon scheid aan alles wat volks is natuurlijk. Hè? Alles wat een beetje volkse muziek is, dat hebben ze... Nee, dat zien ze niet zitten. Dat is te plat. Dus dat is een beetje dat hele probleem wat op dit moment speelt. De kloof tussen het platteland, of laten we zeggen de kloof tussen het gewone volk en de grachtengordel. Nou, die hebben totaal geen idee van wat er zich afspeelt op een sneeuwtje in een feesttent hier in, pak hem maar beet, in Bozem of in... Daar hebben ze geen benul van wat hij speelt. Maar dat is een heel oor dan de kooksnuivers in de discotheken in Amsterdam. Hoewel, hier weet ik wel kooksnuivers, zo hypocriet. Ik ben bang dat we op het platteland net helemaal vrij van ben. Maar ik snap die wel. We had er straks uitgebreid door. Morgen is het best. Arie Kupers, je wordt de gast in deze 1-op-1 van Noorderwien. Maar ik zeg dat mij de dikke lul bent van Jim, voor die persoonlijk... dit wie wel een... route naar het grote succes, heb ik het idee. Hè? Nou, even de geschiedenis van de dikke lul bent. Hoe komt men om zoiets te doen? Toen ik dus 18 weer kwam ik in de Zigzag band. En toen moesten we in de Sneekweek spelen. En ik zong toen nog geen noot in die band, want dat hik er nooit in. Maar ja, dan moesten we een week in die Snitswieken spelen. En toen zei bassist Guido, die had een plaatje van Pietje Potent, Cowboy Johnny. Nou, Arie, dan moest ik maar een nummer jongen. Doe dat maar. Pietje, Cowboy Johnny, dat is dan een wat deskundig nummer. Zing dat maar. Dus in de Sneekweek, ik dat nummer jongen. En dan snap ze het al. Dat werd natuurlijk de hit daar in die kroeg. Nou, want hoe skunniger het is, hoe mooier. Dus dat feestje ben ik altijd spelen. Het hier erop. Toen had ik nog een LP gekocht van Pietje Potent. Nou, daar stond nog een paar nummers op. Ook spelen. Geweldig. Nou, zo gaandeweg. En al die jaren lang ben ik die nummers... als de tent een setje extra nodig hier, hup, een vies liedje eroverheen, nou, dan heeft het de boel helemaal los. Ja. En ik moet eerlijk zeggen, voor een feestmuzikant is het niks leuker om steeds verder te pushen. Hoe gekker. Het dakmateriaal. Ja, nou, het kan mij dan net gekker nog in. Dus ja, dat deed ik dan. Op een gegeven moment zo kwamen we op het idee, ik weet niet, toevallig... Ik speelde de Radetzky-mars en op een gegeven moment, begin staat gewoon, dikke lul. En toen zei Nico, die is nu directeur van Radio NL, Nico Silvius, ik wil dat wel uitbrengen. Nico had een platenwinkel in Snits in die tijd. Nou, oké. En door wat zei hij, dan verkoop ik 500 singles in de winkel en doorverkepers 400 bij die optredens. Nou, doen we deal, dus wij dat nummer opnemen, helemaal niet serieus. Ik zit er nog snel bij mij in de gang. 500 singles van de dikke lulband. Ik moest spelen op de makken met merken. Toen heb ik 1 single verkocht aan een dronken Duitser. En toen dacht ik, hoe kom ik in godsnaam van die 500 singles op? Maar op de een of andere manier kwam dat talent bij Jeroen van Enkel op 3FM. En die begon dat te draaien. En in één keer dan
Het was niet te stuiten. Oké. Die Nico had een deal met Rini Schrijnberg. Dat was de Marty. Dat was toen het uit de platenlabel. Er moet een album komen. Nou, handel. Dus we moeten meer nummers hebben. Dus toen ik als een gek aan het scrollen. En allemaal dikke lul met nummers maken. En nou ja, natuurlijk vanuit de Cowboy Johnny historie werd dat natuurlijk nog meer skunnige nummers. En op een gegeven moment zit zo'n ding van... Het kan je ook niet skunnig genoeg meer wezen. Nou, fijn. Ik zal je ook eerlijk vertellen, tot op de dag van vandaag vregen ze me voor. Ik had 2 weken geleden stond ik in Loosbroek op een festival. Moest ik een kwartier lang Dikke Lul met nummers zingen. Voor mij Jannes. Ja, meteen overgaand in een kwartier Dikke Lul bent. Meteen naar mij Frans Bauer, wist je. Ja, daar pis ik in mijn broek. Dat vind ik gewoon grappig. Ja. Nou, en de hele tent gaat los. En nou ja, goed. Dat is even het... Waar had de naam betocht trouwens? Nee, heb ik niet bedacht. Zal ik je ook vertellen. Wij heten eigenlijk... Heel braaf, want het was een stemmingskistje. Of we heten Arie en Arjen, of het duo Spotlight. Maar wij spelen op allemaal studentenfeestjes. En die koornis van die Sneekweek, want daar speelden we al jarenlang Dikke Lul. Toen moesten we een keer in Amsterdam spelen. In een studentensoos. En daar hielden ze maar aankomst als de Dikke Lul bent. Toen dacht ik van, nee, dat is best wel een leuke naam. Blijf wel hangen. Ja, nou, en... Ja, goed. En dat Dikke Lul, dat was er eigenlijk al 4 uur voordat die single uitkwam. Hè? Dat speelden wij gewoon tijdens feestjes. Ja, nou ja, gewoon Dikke Lul. Nou, hè, maar naar aanleiding daarvan ben wij teruggegaan daar mooi. En heb ik allemaal, ja, zeker toen dat een hit was, hebben we 2 of 3 albums met vieze liedjes maken. Nou, en ja, ik luister me er nog scalen om eigenlijk hoe te doen. Nou, begint ik draaien. We hadden er aan nog even hoor. Op je ballen naar de wallen. Maar duidelijk wezen. Ja, nou, zal ik even vertellen wat dat idee was? Op een gegeven Nee? Ja, ken je het nog? Ja, nou, ja. Ik ben met best maar bezig. En dan denk ik, ik heb alles al gehad. Weet je wat ik dacht? Ik zet alle vieze die ken gewoon op een rijtje. En dan maak ik, dat is het gewoon. Dus ik heb gewoon, het giet nergens hoor. Nou, luister maar. Pijpen, weffen, wippen, lekker naaien. Leuke trekken, dikke tieten graaien. Pikken, woelen, kieten, laat je likken. Klaar komen, sperma slikken. Precies, op je ballen naar de wallen van de Dikke Lul Band. Schreeuwen van dit nummer en nou ja, prominent lid van die band. Arie Kuper zit je bij u zo aan tafel. Ja, tuurlijk, dit is meelegiet, hè? Tuurlijk. Welke periode is dit nummer ongeveer? Ja, 95, 94, 95. Vlak na Dikke Lul. Dus dat jou niet had, ik dit schreeuwen, ja. Zat er de vaak voor verdediging, maten? Nee, in het begin wel, maar... Dat is ook een hele categorie mensen die zich hier... Ja, tuurlijk. Dat zal ook wel weer gebeuren. Maar ja, dat mis niet luisteren. Wat de flauwekul allemaal... Nou ja, luister, ik zou je niet hier altijd van als het op een feestje is, dan vertelt iedereen vieze moppen. Vindt iedereen prachtig. Nou, dit is eigenlijk vieze mop op muziek en meer is het niet. Wordt het te serieus nou, in dat opzicht? Als dit serieus neemt, ja, dan spoort er iets niet bij mij. Nou, nee, maar dan zeggen wij het doen, want ik weet gewoon wat het effect is in een kroeg. En daar gaat het gewoon om, dat is altijd mijn drijven. En we doen er niemand kwaad mee. Ja, ik vind het leuk of net. Een geintje. Het is een geintje en op het moment dat je als muzikant de grens hoe kiest, dan gebeurt er wat. En dat is het effect wat nou, tenminste wat ik zie. Van als we iets doggen, wat is losmaken. Ik weet wel, in die tijd, toen hadden wij een vrouw die hobby's in de huishouding. Want wij werken niet allebei. En toen kreeg ik best een hoop commentaar. En die zei het, dat vond ik wel heel grappig. Zei, ach, zei ze, Arie, als je vragen wat er is, dan moet je maar zeggen, gewone nummers zijn er genoeg. Nou, en ja, zo is het. Gewone nummers zijn er genoeg. En dat is, ik zei, alle versies gaan, I love you en ik hou van jou. En dat is wel iets wat mij altijd bezighoudt als ik met teksten bezig ben voor Jan Alleman. Probeer wel een onderwerp te zieken, hè, van waar het over gaat. Ik bedoel, het hoeft niet beslist kundig te wezen, maar het mag ook gewoon grappig wezen. Hè. Ik heb hele hoop nummers met gekke invalshoeken. En ik vind het altijd leuk als een nummer een vreemde invalshoek heeft. Nou, dan heeft het voor mij meer waarde. En het kan best wel eens een serieus dingetje wezen. Maar ja, de humor moet er wel wat in zitten. Dat is... ik vind het vaak veel te serieus. En mensen die het over hun... We werden toch geïnspireerd. Nou ja, dan ren ik... dan zag ik naar de natuur. En dan zag ik de wolken. En dan krijg ik zo'n inspiratie. En ja, flikker toch op je... nou, zo werkt het gewoon niet.
Maar ja, voor mij niet in ieder geval. Ik denk gewoon nooit van, wat zou ik eens dan? Nou ja, zulke soort nummers schreeuwen, dat in die tijd, nou, dat gewoon mal niet te mooi, hè. Om jongen oren gewoon zitten op ski en zet zo'n nummer in elkaar. En wie- kost je me 4 minuten, hè, zo'n nummer. Wie in de tijd dat er op televisie en radio ook wel degelijk nog wel wat nou ja, prikkelde waard. Hè? Met name uit de VPRO-hoeken wel. Ja, nou ja, dat is eigenlijk nog iets eerder. Hè. VPRO was ik ben opgegroeid in de jaren 70 met Barend Servet en Fred Haché. Waar ik een enorme fan van wie. En nog steeds, nou, Wim Schippers vind ik nog steeds mega grappig. Nou, dus, maar die provoceerden aan alle kanten. Dan kwam de striptease in en oh, dat kan niet. En, nou, of een blote tieten erin en dan was het hele land erop tilt. Nou, dat denk ik niet zeker van dat ze er net zin kennen. Want het is verdorie helemaal niks. Nou, maar die reactie van die mensen, dat ze dat zo veroordelen en alsof de hemel en aarde vergaat als zo'n petieten op televisiezendel is. Ja, dat ontgiet mij volkomen. Maar die reactie, daar kan ik enorm van genieten. Uiteindelijk heb ik dat ook wel gehad met Dikke Lulband, hoor. Dat wij, jongen, dat sommige lui dan, de meeste lui die bij u komen, bij een optreden, die weten precies wat ze krijgen. Dus die gaan uit hun dak. Maar er zit altijd een categorie in, die weet het net. Nou ja, en die is dan hevig gechoqueerd. Nou ja, ik vind dat niks. Ik vind dat wel grappig, zeker. Als ze de zaal uitrennen of zo. Dat provoceren, dat vies wel. Nou ja, provoceren. Het heeft een wel beetje een vorm van provocatie. Ja, hè? Ik kan ook wel vertellen, wij hier in België een keer een optreden, Arjen en ik, moet je nagaan. Tegen de Franse grens, Kuurne, ik zal het nooit vergeten. Wij moesten een spelletje. Nou, we komen erom. Is zo'n dorp ergens, nou, echt in de Franse grens. Nou, onze chauffeur Piet, die riet even een stukje te vier terug. De snackbar meteen op de hoek, die giet iepen. Er komen meteen horden fans uit die snackbar. Wij worden daar, die drommen omheen om ons busken. Ze... nou ja, juichen. En nou nee, waar is het? Daar is het. Dus wij moesten nemen. Waarom? Dus wij naar zo'n jeugdcentrum. En allemaal lui. En we waren helemaal in extase dat we er wieren. En ja, zeiden ze. We hebben hier allemaal metalbands. Maar als we een metalband hebben, dan zijn er 50 kaarten in de voorverkoop. Maar bij jullie al 400 kaarten in de voorverkoop. Oké, nou, soundcheck. Nou, wat was het dikke lul met Arjen drumde. En ik speelde toetsen met een baspedaal en ik zong. Dus daar stond een PA voor metalbands. Dus dat was natuurlijk allemaal, weet ik veel, volle bak aangeloerd. Nou ja, soundcheck. Nou ja, boem, boem, hij doet zijn drums, ik doe mijn toetsen. En zei, was dat het? Ja, meer hebben we niet nou. Nou, toen, jongens, en ook dat volk al, wat er kwam met lang zwarte shirtjes, lange hier, nou, echt het metal decor waar we naar voor stonden. Nou, dat kwam die zaal weer vol. Dan wij daar spelen. En het was een gekkeboel. En ik die in principe niks zoals wat ik in Makkum in de kroeg doe. Maar ja, daar waren we dan de ster. Het eindigde ermee met lui die stage diven en in de blootreed over dat podium vliegen. En ja, wij mieren in de broek natuurlijk van de luidjes, nou, van wat er gebeurde. Het eindigde ermee van dat je overal handtekening moet zetten. Nou, up op tieten, op kont van die. En het topje van het verhaal, het toppunt. Wij waren in de kleedkamer. Er komt er een man. Nee, 2 lui komen de kleedkamer binnen. En zo. Ja, heer, wij zitten in de organisatie van Rock Werchter. Zouden jullie daar wel willen spelen? Ik zei, natuurlijk willen we het wel. Dus dat heeft ze serieus geprobeerd. Het is er net teruggekomen. Maar ik had me toch helemaal gek laten als we deze spelen hier natuurlijk. Nou, ik hield wel van niks nou wel. Nou ja, Rock Werchter is een beetje het Pinkpop van België. Nou ja, dat bedoel ik dus. Als op zulke dingen, als dit terugkomt. Maar ja, goed. Weet je, en dan is die grap zo ver doorgetrokken. Oh, ik denk, dat zag ik, ja, prachtig toch? Dus ik weet nog dat we het om 's nachts veranderen. Nou, we hebben nog steeds suflaken toen om het idee dat wij de spelen zouden natuurlijk van, eerst U2 en dan wij bijvoorbeeld, ik noem maar wat. Ja, dat is toch, dat is wel, vind ik wel heel grappig. Maar ja, ze hebben natuurlijk 1001 verhaal. De kist in de oren, kist dat net kwijt. In je verhaal hast together met die dochterskeur, Nienke Kuipers. Ja, logisch. ja. 12 nummer, Anders of Oors. Maar straks het verhaal even uitlezen. We gaan eerst in het draaien. Oké. Nienke en Arie, een duo dus. Heid en dochter en Oors. Ben ik fleurig, ga om in zin. Ben ik voor, dan best het chin. Wat ik wou, dan was het oors. Als ik herken en gisteren leeg, vind ik het zeer bos die zo het dreig. Alles wat ik dacht
van Nienke en Arie. En Arie zit hier bij mij, Joert, onder de tafel. Arie Kuppers, meeste mensen in de muziekwereld kennen hem van BME-boekings, maar ook van De Zware Jongens. Ja. Daarvoor wie het De Dikke Lul Band. Hij schreeuwt hits, produceert ze. Maar hij begeleid ik dus artiesten. Ik vind het ontzettend leuk, dus de beste Arie, de rest al heel lang mij. Wat dat toen belangrijk. Hoe wie dat om mij die dochter? Want dit is een duet met die dochter. Ja, Hoe leuk, dochter toch? wat een meidje. Nou, dat is... Ja, hoe komt dat? Een beetje dacht ik, of net? Ja, nee, maar dat is hartstikke leuk om het met die dochter te doen. Nou, dat is zoiets, dat is altijd leuk. Ja. Ja, hoe kom ik erop? Ja, Dus het punt is net het artiestenskipping? Nou, nee, net echt. Nee, ze doet bedrijfskunde op de universiteit en ze wil haar eigen zaak starten. Wat precies is net duidelijk. Maar, en ze is dit hier op vrouwenhuis geweest naar Indonesië. Dus wel een ontdekster. Ja. Ze doet het heel goed. Ze wil ook nog in een kroegje maken maar af en toe, dus dat is ook prima. Nou, En krijgt aardig wat levenslessen van Heid mee, of net? nou, nee. Ik stel me altijd heel op de achtergrond op. In die zin van qua muziek. Ik kan ze natuurlijk alle kanten op pushen, maar dat heb ik nooit gedaan. Zij wil graag zangles hebben. Nou, ze heeft bijvoorbeeld zangles gehad van Monique Bakker. Maar ja, ook, ze wil ook wel naar het conservatorium. Maar goed, dat uiteindelijk ook dat ik weer net. Weet je, ze bent met zoveel dingen bezig. En dit vers opnemen, ja, hoe kom ik erop? Ja, ik hier het nummer lezen en ik denk op een gegeven moment, ik maak er een duet van. Nou, als dat nummer eerst van, dan hoor je even mijn klassieke gitaarachtergrond, want dat heb ik nog ooit gestudeerd. Dus nou, dat is een beetje een klassiekachtige gitaarlikje. En op een gegeven moment denk ik, ja, ik maak er een ja, of ik weet eigenlijk niet, of was het al bedoeld als duet? Ik weet het allemaal net meer, maar nou ja, dat komt er dan van. Nee, maar het is hartstikke leukje. En dan met haar de studio in en dan zo'n nummer opnemen. Nou, Zet Solo heb ik nog een versje mooi opgenomen. Dat is ook in het Fries. Hoe heet dat nummer ook alweer? Nou, maakt het ook niks uit. Maar ja, er binnen al zoveel nummers. En dan vrees me hoeveel nummers is als kunnen. Ik weet niet, maar wel 1000 denk ik. Ja, dat is een hele prot. Ja. Ja. Dus, Is het nog steeds leuk? Ik bedoel, het Ja. was nog decennia mee. Nee, Aan de ene kant de organisatorische kant, de boekingen, Ja. het koor, de Nou, weet je, contracten. laat ik Aan het de zo andere kant het uitvoerende, maar de Zware Jongens best nog steeds op een paard. nou ja, zeker. Weet je wat het leukste is en bloot het muziekmotie? Het boekingskantoor is gewoon werk. Punt. Nou, daar verdienen wij ons brood mee. Prima, dat is gewoon werken. Nou, dat is niet alleen vrolijkheid. Dus ik een hoop stress aan. Dus op snel de mensen de telefoon gaat. En kan je dat trainen? Godverdorie, dan moest toch maar even zien dat ze het oorsvinst. En dan vindt ze het oors. En dan zeggen ze de klant aan alle kanten, nou, laat maar zitten. Want dan nemen we wel geen muziek, jongen. Nou, nee, dat soort dingetjes, dat overkomt hij op zo'n boekingskantoor. Nou ja, dat is gewoon werk, punt. Muziekmotie, dat is mijn leven. Nou, dus ik vind het altijd leuk om op te treden met de Zware Jongens... of op te treden met Dikke Lul Band of weet ik veel wat. Of in een studio nummers op te nemen, muziek te scrowen. Ik probeer overal wat van te bedenken als ik in de auto zit. Of elke kreet wat ik hoor, die probeer ik op te slaan. En dat vind ik gewoon leuk. En daar zal ik nooit mee stoppen. Ja, tenzij het niet meer gaat, maar... Ik vind muziekmotie altijd leuk. Optredens vind ik ook leuk. Bijvoorbeeld optredens met Zware Jongens, wat ik het meeste doe. Nou, we hebben een chauffeur, we hebben een geluidsman. Het optreden is een hele uren. Dus we rijden met z'n vieren in één auto naar de locatie. We hoeven geen instrumenten op te bouwen. We hebben alleen een rekje met een mixertje erin en een USB-speler en 2 zendermicrofoons en 2 ontvangers voor die in-ear. Nou, dat rekje zetten ze wel. In 5 minuten draait het. Wij doen een show van een half uur. Het is hartstikke leuk. Het is feest. We staan ook, nou, we hebben echt wel hele grote dingen. We hebben wel in Ahoy stond. We hebben wel in het Gelderdoom stond. Dus ja. En dan zeggen ze wat in elkaar. Nou, niet gekje voor 2 oude boeren lullen met Friesland. Nou, nee, maar dat hebben we al in mooi maken. Dus dat is gewoon hartstikke leuk. Ja, en waarom zou ik daarmee stoppen? Ik vind dat gewoon leuk. Nou, er komen nou volgend jaar bijvoorbeeld weer optredens aan. Nou, een paar keer naar België, naar festivals. En carnaval staat weer voor stiet er weer rond te komen. Dat is gewoon hartstikke leuk. Carnaval is een behoorlijke tournee van iemand dit. Dan doe je een aan, doe je een stuk of 10,5. Ja, nou, dat hangt een beetje af van hoe groot is jouw hit. We hebben in 2007 hadden we de Jodeljump. En dat was de hit van de carnaval 2007. En in 2008, toen
dat betaalde zich dan uit in het carnaval eruit. Toen deden we volgens mij in 1 weekend, in 5 dagen, ik geloof wel 27 of 28 optredens. Van de ene naar de oren, half uurtje hier. Jongens, bedankt, in de auto, hup, een oren later. Nou, jongens, hey, welkom in, we zijn hier. Geen idee waar we binnen, maar... Nou, dat is gewoon dat is top. Dan, maar nou, het moest ik zeggen van, wij waren in het jaar 2000 ongeveer begonnen dat met die zware jongens. En toen waren er eigenlijk helemaal niet veel van dat soort acts. Dus toen wie het volle drokker als nou heb je honderden van dezelfde soort act. En is het maar correct van wie heeft gewoon de feestplaats van het moment. En daar zie ik het iedereen om. En dat is hem ziekje, maar op een gegeven moment hest hem gewoon. Hè? Dat is op een goeie die betekent de kneu. Nou ja, zal ik je vertellen, dat heeft te maken met dikke lulband. Op een gegeven moment dacht ik moet eens een opval bedenken voor dikke lul. Dus ik roen op stritten, maar is betiert, want ik doe wel wat voor mijn gezondheid. Dat is in elke morgen een stukje rennen. En dus ik roen op stritten en ik denk, wat zeg ik, iets met neuken. Oh, ik denk, kunnen, keer het om. Nou, toen heb ik het eerst opgenomen als opvolger van dikke lul. Toen had ik nog wat meerdere tekstjes erbij. Maar even toch even tussen terug. Het wisselstoel van het bestaan van de kneu? Nou, dat zal ik je vertellen. Of eerst strijd en dat ik nee, op dat moment niet. Toen achteraf wist ik het wel. Maar Maas betiert... dat was puur een opzetje. Nog rustig op stritten en dan denk je, maar noem maar gewoon neuken komen. Nou ja, een opvolger van dikke lul. Ja, de dikke lul. Neuken. En toen heb ik dat gewoon... En doe ik dat. Het is mooi met die telefoontjes. Dus dan zing ik dat al op straat. Neuken. Dan neem ik dat alvast op. Onderwijs op de telefoon. Ja. Kneuken. Maar toen dacht ik nog, nou, ik moet er ook nog een paar andere kundigheden in bedenken. En toen, eerst was het ook nog... Toen dacht ik verder... vinger. Maar toen... heb ik dat opgenomen in de studio. En toen zei Fokko, die wie in het zin kwam, zei Fokko, wist je wel dat het een vogel was? En toen dacht ik, oké, nou keren we hem helemaal om. Dan maken we er een braafveske van. Het lied over onze lievelingsvogel, de kneu. Nou ja, en dat is... Iedereen vindt dat dan gewoon heel grappig. En ja, dat blikt ik wel. Want het was een enorme hit. Nou, maar het is van die dingetjes van... het overkomt je dan. Nou, en ik weet wel dat we de eerste keer dat we dat nummer deden, toen was het nog in die dikke lulbandvorm. Toen stonden we op een feestje, had ik alleen maar de basistape nog hiervan. Toen hebben we nog die orencouplet en ik dingen. Maar ja, toen dat helemaal op die vogel toespitst weer, dat halen we dan weer af. En dan bloot het netjes, maar dat is het toch niet. Dan zal ik je nog even 1 anekdote vertellen. Ik had een keer een radio-interview, een of ander radiostation, over de zware jongens voor de telefoon. Ja. Ja, op een gegeven moment, tijdens de interview zegt de DJ... maar wist je dat er ook mensen zijn die nummers van jullie niet willen draaien? Nou, ik zei, dat kan ik me niet voorstellen. Welk nummer willen ze dan niet draaien? Ja, de kneu. Ik zei, willen ze de kneu niet draaien? Waarom niet dan? Nou, dan horen ze er wat anders in. Nou, ik zei, dat snap ik niet. Wat horen ze er dan in? Ja, iets met... Nou, ik vertel het na de uitzending wel. En dan na de uitzending... Wist je dat niet dan? Ze horen er neuken in. Ik zei, nee, toch? Nou, dat wist ik helemaal. Nou, dat is een per ongeluk, hoor. Dus ja, dat vond ik dat zelf weer heel grappig. Nou, daar komt-ie. Een ode aan onze lievelingsvogel, de kneu. Maar wist je dat ik moest dus zo'n fles neuken hebben, hè? Ja. Toen bel ik naar de slijterij in Bolzert. Ja, hebben jullie ook neuken? Oh, dat kon niet. Hij zei, het is maar gewoon een vraag, weet je wel. Van ja, verkoop het nou als je het niet... Nee, ik kreeg meteen een moreel oordeel erover. En toen dacht ik, ja, dan wel drank verkopen aan alcoholisten. Maar over een flesje neuken, ja. Zo is de wereld, jongen. Ja. De kneu, het vogeltje waar die bezong toch de zware jongens met duidelijk wijzen dat het witgrapje echt wel hoe het komt. Oh ja? De vertelde het verhaal nog even. Arie Kupersjoerd, hier te gast in deze hal van Noorderwind. Dus krijgt hij een skekelen haast. Oké, dan is er een radio-dj die dat pas letter al is snapt. Maar krijg je nog commentaar op? Of denken ze, nee, dit wordt zelf als de Arie-grapje?
Nee, ik krijg alleen maar positieve reacties op. Nee, maar ze kennen mij nou, dus dat valt wel wat mooi. Nee, maar goed, laten we nou eerlijk wezen. Het is toch allemaal gewoon onschuldige humor. Ik bedoel, ik doe er iemand kwaad mee. En dan nogmaals, als je het net leuk vindt, nou, dan luistert het er net nooit. Wat is nou het probleem? Ja? Nou ja, en ik vind het grappig. En nou, de meeste mensen vinden het grappig. Nou ja, en de Bella die vinden het net grappig. Nou ja, ook goed. Ja, heet dat toch niks? Opvallend trouwens, de clip op YouTube, 4,4 miljoen weergaven. Ongelooflijk, hè? Ja. Dat was scoort, als het ware. Ja. En dit is voor je in business natuurlijk wel weer goed stand, denk ik, of net? Hoe lang is zo'n nummer mij als je zoals naar de boekingen, die hem dan toch eens... Nou, daar teer je best wel lang op, je. Van bepaald... Wij teren als zware jongens nog steeds op Jodeljump. Nou, die is er van 2000 zoon. Op een gegeven moment ook zo'n mooi verhaal. Misschien de Fokko West van de week ik nog een keer. Die kan het ook wel vertellen. Maar goed, laat ik... In 2006, toen bedacht ik de lege krattenwals. En dat het idee we dan van 2 fietsbellen op een kratje bier en met een kratje schudden en dat werd dan helemaal niks. Maar pas in 2018, en dat is onder invloed van de social media, toen werd dat een hit omdat iedereen stond toen, er kwamen toen filmpjes van lui met lege kratten en die dan, mijn kratje is leeg. Nou ja, dat begon iedereen te doen. Dat kopiëren ze nou van elkaar. Nou ja, daar staan allemaal filmpjes op. En toen hebben we het nummer opnieuw uitgebracht. Ja, en toen werd dat weer een hit. Dus toen, nou ja, op die nummers dateren wij wel een beetje. Hè? Jodeljump, Kneu, Lege Krattenwals. En ik moet eerst zeggen, die Lege Krattenwals is live gewoon het meest grappige nummer. Terwijl het eigenlijk heel lang in de kast zitten heeft. Of eigenlijk een vergeten pareltje. Nou, dus ik ben al bezig met een Duitse act om dat in Duitsland nu te brengen. Dus nou ja, goed, het is nog niet helemaal klaar, maar dat speelt wel op de achtergrond, ja. Is dit een soort deadline voor deze? Of nou zo lang je nog trop met het kantoor en de boekingen? Of is dit gewoon een job for life eigenlijk? Nou, nee, het is, ik wil niet. Nee, dat kantoor wil ik natuurlijk niet eeuwig. Daar ging ik net eeuwig mooi terug. Wanneer stopt ze dan maar? Ja, dat weet ik net. Nou, dat dient zich vanzelf een keertje aan van dat. Nou ja, we denken wel eens om te stoppen. Maar ja, dat gaat net samen rust. Toch? Van, als je wat vervolgens hier in de agenda staat, ja, ik stop ermee, maar dat kan niet. Nou, dus het is... we weten het eigenlijk net, want we denken er wel eens om. Moet ik eerlijk wezen, Fokko is 67, ik wil het hier 66. Ja, Drees je het ergens in de 40 al een beetje neemt te zwaaien. Hè? Nou ja, zo is het. Hè? Dus, en zijn muziekmaatje op zich, ja, daar zal ik nooit mee stoppen. Gewoon. Zolang daar nog werk is. Nou ja, zelfs al heb je geen optredens meer omdat je te oud bent. Dan kun je achter de schermen altijd nog werken in de studio. We hebben altijd ideeën, er is altijd al iets te bedenken. En zo. Dus ja, daar zal ik nooit mee stoppen. Nou, als ik jongens thuis ben en ik ben alleen, dan pak ik mijn gitaar, zit ik op een bank en dan piel ik wat. Oh, dit is ook wel leuk. Nou, zit neem ik daar allemaal op in de telefoon. Nou, dus voor een oormoment, als denk ik, wat zeg ik nou eens even? Oh, dan speur ik even mijn telefoon. Nou, daar staan wel 100 ideeën in, van half afgemaakt, van vondsten en... Maar nota, bedoel ik echt net verkeerd, drokdwaan met feestmuziek. Ja, ook, ja. Dat soort dingen, hè? Hast stiekem nog wel eens droomt? Of zoest het nog wel eens wel om... Nou, liek eens André Hazes. Die op een gegeven moment zei... Ik wil eens een keer een oorafslag nemen, tijdelijk. Die had toen zo'n prachtig bluesalbum maken. Zoest dat nog wel eens wel? Ik bedoel... Nou, nee, ik maak natuurlijk wel wat oren muziek. Hè? Die freestylige dingetjes. Dat is... Hè, want nou, ja, ik heb best wel wat versjes die toch regelmatig hier bij de omroep voorbij komen. Hè, dat is wel een oren invalshoek. Maar de grap is dan... Nou ja, het zwiebertje-effect. Men kent mij als dikke lulbens, zware jongens, ongein. Als ik iets serieus doe, ja, dat past het gewoon net bij mij. Nou, qua imago niet. Nou, ik heb, bijvoorbeeld, je draait op de omroep. De les was is de winkel van Sieberen. Nou, daar heb ik naar vorig jaar een vers over gemaakt. Vind ik zelf een heel mooi nummer. Het zit mooi in elkaar met mooie akkoordjes. Mooi sfeertje. Nou, dat wordt wel wat draait. Maar als je de views ziet op YouTube, nou kom ik op 400, 500 views. Dan houdt het wel op. Het wordt op Spotify niet draait. Het wordt een piker op de radio draait. Dat is het. Er is geen mensen die mij erom vragen. Dus ze zal ik nooit vragen. Nou, Arie, wat was het met oorzaak? Ik noem maar wat. iPop komt eraan. Ik heb misschien wel 20 Friestalige nummers. Ze zullen mij net vragen van, nou, was het op iPop spelen? Niet dat ik dat per se wil, want dat kan me net zo volle schelen. Ze vragen mij wel van, ken die wel en ken dat mensen in het Fries optreden? Nou, dat jou ik dan allemaal keurig antwoord. Maar er is niet één die op het idee komt van, hé, maar horen, als ik nou die playlist naar het Fries, dat is weer een nummer van Arie in het Fries. Maar zo, dat drinkt gewoon net terug.
Het is voor mij geen halszaak, want ik doe dat gewoon voor mijn loop. Dat soort nummertjes, dat neem ik dan op. Dat vind ik gewoon grappig. Ja, dat is dan net als dat nummer, dat Oors met mijn dochter was dan eruit is. Nou, daar leef ik mij in die zin op uit. Er zit een klassiek gitaarriffje in. Nou, qua opname, om die toonsoorten bij elkaar te brengen. Nou ja, de gitarist snapt wat ik bedoel. Het staat in D. Maar ja, dat is wie vissen te heeg voor mijn dochter. Dus het moest lager. Alleen, dat likje op die gitaar kist alleen nog maar op die positie spelen. Dus nou, dan moest ik de truc uithalen door de gitaar min 3 te stemmen. Nou, dus de 3 toon lager. Nou, en dat is niet digitaal, dat heb ik gewoon echt spelen. En dat heb ik gewoon een hele hoop plezier aan. Wat is het resultaat van dat nummer? Nou ja, dat zal ik een keer wat views. Nou ja, het komt net boven de tours dit op Spotify. Dat weet ik eigenlijk wel. Maar het is gewoon mijn eigen plezier. Jongen, van die eigen lol, Ja, toch? ik vind het gewoon grappig. En vinden mensen het leuk, vinden ze het leuk. Vinden ze het niet, ja, ook goed. Ja, zo je bij alles. En ik heb me voorstellen dat Heid, Arie het wel leuk vindt om mijn dochter... Ja, nee, maar dat vind ik ook leuk. Ja. Maar ik zou je vertellen, bijvoorbeeld mijn dochter die joeg een afscheidsfeestje omdat ze naar Indonesië ging van Simmer. En dan komen alle studenten, die komen achter in de tuin en dan is het hoogtepunt. De zware jongens direct. Nee, dan moet dikke lul bent. Dan willen ze vieze liedjes horen. Stelt je vuilakken allemaal. En het mooie is dan ook nog dat we eens in de tuin in Makkum. En dat we toevallig ook nog Makkum merken, diezelfde duim. En ik sta er in de tuin die vieze liedjes te zingen. Komt er natuurlijk in zo'n Facebookgroep weer iemand die reageert van schandalig, schandalig. En dat soort nummers en dat door het dorp heen schaalt. En dan reageer ik natuurlijk op, ja, ik vind het ook schandalig. Dat moet niet kunnen, stel dus. En ik denk, oh, wat is het ook een flauwe kul allemaal. Maar goed, ja... Wat is het probleem nou? Het is toch gewoon grappig. En die studenten vinden het ook allemaal leuk. Stel, en mijn dochter vindt het ook grappig. Ja, dat doet hij nog een keer. Ja, ik moest denken, ik denk, ja, 40 jaar verlien. Dat was het normaal. Nee, maar ik zei ik ben net, want toen kijk ik bij dit. Nou ja, was ook. Nee, dat normaal was. Er kon er wat meer. Maar ik zou nog een ander voorbeeld nemen. Tenminste, ik heb het was Zwan nog. Toen die op de... Ik heb bewust de dikke lul gebeurd... een beetje op een leeg pitje zetten... toen die band liet zien. Ik denk, nou, met niet te veel op hun. Als ze commentaar hebben... moet het op mij wezen en niet op hun. Dus dan heb ik dat op een laag pitje zetten. En toen was het volk een beetje samen met zware jongens. Nou, dat is in principe een hele brave act. Dus klaar. Maar... Later, dat vertelde mijn Zwan wel eens. Dan zitten ze in de tweede klas op een middelbare school en dan stonden ze ergens. En nee, dat is dan voor de ouderen. Nu met opsodemieteren. Nou, want hier staan de vierde klasses. Nee, joh. Hij is een van de dikke lul. Oh, dan mochten ze er wel steenblauw wist. Dus hebben we ook wel voordeel van aan. Ja. Nee, maar goed, dat vind ik gewoon grappig. Nou, zo komen de vrede voor mijn oudste zoon. We hebben punkel zitten niet doen. Ga je mee, pa? Ja, dat denk ik wel mooi. Dus, dat vind ik dan ook wel weer grappig. Ja, vol viewer, vol enthousiasme. Ja, goed. Maar goed, die hele muzikale smaak van mij. Ik ben van de progbeentjes. Ik ben helemaal fan van Dream Theater. In de jaren 70 ging ik naar concert, naar Liftekant, naar Yes en naar Ahoy. Nou, in 1974 de Tales from Topographic Ocean Tour. De Genesis heb ik te zien met Lamp Lies Down on Broadway. Emerson, Lake en Palmer. En ik ga nou nog steeds naar allemaal van die progbeentjes. Nou, er ben geweldig goede progbeentjes. Ik ben van Zimmer nog op het Lorelei Festival geweest in Duitsland. Nou, dat is zo'n 3-daags prog-festival met allemaal... Dit keer was de hoofdrol Steve Hackett van Genesis. Nou, dat vind ik fantastisch. Dat laat mij daar maar dan weet ik van mezelf, zo'n goede muzikant ben ik niet. Dus daarom ben ik nooit in dat wereldje zelf bezig geweest. Hast je wel eens wat gedroomd? Nou, wel eens zo tocht, ja, maar... Het is ook een beetje van ik weet gewoon, Sint-Wurg, ik zou het nou wat wanken in, omdat ik er best wel tijd voor heb. Maar het punt is van, het is zo'n klein wereldje, het wordt net begrepen en het is gewoon volledige zaal. Nou ja, de Genesis van deze wereld en de Yes. Ja, die wel, maar goed, niet de bandjes die erachter komen. Want ik ben ook wel, ik ben een enorme fan van een bandje uit New York, District 97. Vind ik geweldig. Heb ik 3 keer gezien, 1 keer in België, 1 keer in Zoetermeer en 1 keer in New York. Nou, geweldig. Maar ja, of ik nou in New York ben, of in België, of in de boerderij in Zoetermeer... 50 man, 74 man, dat is het. Terwijl het verschrikkelijk goed is. Het is zo alle Jezus te goed. Maar
Ja, dat heeft geen zin. En ik heb geen zin. En voor mij, A, ik ben zelf niet zo goed. B, ik heb geen tijd om naar een zaal te rijden. En er staan, 20 lui voor die het eigenlijk ook niet zoveel interesseren. En dan kom nog bij dat... Nou, laat ik het anders vertellen. Ik heb ook even na Dikke Lul ben ik met Arjen hebben we een bandje start. Gaius heette dat. Nederlandstalig, met zanger. Ik was dan bassist. Totaal even wat anders. Nou, wij deden een cd-presentatie in Zaal Ska volgens mij. En we nodigen iedereen uit. En iedereen die komt... Hey Harry, wanneer komt Dikke Lul? Nou, daar kom ik nooit meer van nou. Dus... nee, ik moet dat net wel. En daarom is in de studio prima. Hè? Daar kun je wel eens een projectje doen. Nou, dat LDR-project, dat is wel... Daar staan jouw nummers op. Daar heb ik mij wel aardig muzikaal op uitleefd. Vind ik leuk, maar heeft geen zin. Nou, misschien voor jezelf. Voor mezelf, ja. Heel dichtbij die leidt qua smaak. Ja, en qua... ja. En dat kan die, denk ik, ondanks de views en zie je man in de zaal wel een enorme bevrediging aan. Ja, nee, maar ik vind het leuk. Ja, er zijn af en toe wel eens lui die het ook wel leuk vinden, maar dat is zo weinig. Nee, maar die muzikale hart leidt er wel dus. Muzikaal, hoor ja. Maar ja, het is bij mij niet het een of het ander. Hè. Ik ben natuurlijk... Ja, muzikaal vind ik oordingen mooi dan om nooit te luisteren. Dan... Ja, luister, ik zet de zware jongens niet op in een auto. Nou... Maar ja, dat is natuurlijk... Als ik met de zware jongens op een of ander boerenfeest sta... werkt dat perfect. Nou, en dan heeft er enorm veel voldoening van. Nou, die grootste voldoening heb ik op momenten dat wij dan ergens komen... en we prikken in bij een band... en ik zie dat de PA-box niet echt stevig vaststaan... en dan zeg ik sinds een geluidstechniek is... Zuster dat even verzetten, die boxen met die spanbandjes. Nee, is niet nodig. Oké. En wij komen en het gaat mooi zo. En dan zie ik ze alsnog naar die box lopen om dat allemaal feest te shorten. Daar kan ik echt van genieten. Nou, of dat een dranghekker om zo de meter is. Zo gek giet het. Ja, dat vind ik heerlijk. Nou, daar heb ik enorm veel willen. Dat is gewoon leuk. In het verleden met Arjen Kamminga. Ja. Tjeburg met Fokko. Ja. Ben je maten? Je bent ook business partners? Ja, nee, we zijn wel maten. Je bent wel twee jonge jongens eigenlijk nog in de 60 die... ja, we hebben nou steeds... Die aan het lol trappen binnen. Met Fokko hebben we altijd graag van... Nou, als het als een degen is, dan zing ik bij de begrafenis. Maar als ik dan degen ben, het bij mij jongen. Ja. Maar is er steeds een beetje... Ja. Nee, maar dat is nog steeds... Ja. Zie, maar dat is natuurlijk een avontuur. Elke keer als je een optreden doet en dan staat ze in de auto... en dan is er 200 kilometer en dan komt ze ergens in een tent. En ja, dan moet men al wachten wat er gebeuren gaat. Nou, en er gebeurt altijd voor wat. Het is altijd leuk. En ik moet ook eerlijk zeggen, als het niet leuk is, dan hebben we het smoor ook in. Hè? Zo is het ook alweer. Maar soms dan... Nou, iedereen heeft het erover dat het Brabant zo geweldig feestelijk is. Nou, dat is dus niet waar. Dat is echt net weer. Hè? Dus een feesttent in Brabant, dat is een dreger klusje dan een feesttent in Friesland. Ja, echt. Dat is... nou ja, ik heb het idee dat ze gewoon blasé zijn... omdat ze de hele live feestmuziek draaien in Brabant. En hier is het dan, ze zijn uit en dan, ja... Maar het oosten ook, hè, dat is ook altijd prima. Het moeilijkste is trouwens Noord-Holland. Dat is het allerergste wat er is. Dat is... Ja, dat denk ik, dit wordt echt... Ja, nou ja, zelfs de Dijk had dat nummer, hè. Nergens zo stroef als een Hippolytushoef. Nou, dat klopt wel. Hoewel, ik heb vroeger ook met Arjen speelde op de Lutjebroeks te merken op de maandagmorgen in Lutjebroek. Nou, de eerste keer dat we daar speelden, jongens, jullie moeten echt om 10 uur klaar zitten. Normaal niet om. Ja, dat is goed. Dus, ja, nee, geen gelul, 10 uur klaar zitten. Om 10 uur. Wij zitten klaar. De deur klapt open. In no time komen er honderden lui die zaal binnen. En het is bier. Nou, het is suipen. Tegen de klippen op. En dan hebben ze een heel programma. En dan ziet hij in de pauzes wel eens voor in het café. Godverdomme, het bier is op. En de Heineken bellen je. Je moet komen met die tankwagen. Nou, die meesken... nou ja, dan kwam de tankwagen. En dan was de Polonaise om de tankwagen heen. Nou, maar die bierkraan, die gongen niet. Ik heb er ook een keer, dat is ook zo mooi. Men je mannen? Maandagmorgen, de Lutjebroekster. Ja. Lutjebroekster kermis is op maandagmorgen, dat is de topdag. Ja. Ik heb het letter nog eens een keer mooi maken. Het is een periode nog, toen Hans de hoogtepunten van in zoveel jaar bestaan. Dus moesten wij ook weer komen, ben ik er met Arjen geweest. Die Hans ook, Bonnie Sinclair op Monitor. Ik zal het nooit vergeten. Geweldig, zo'n podium.
Bonnie begint te zingen. Nummer 1 komt. Bonnie, hier staat hij hoor. Nou, een drankje. Bonnie, hier kwam nummer 2. Bonnie, hier staan ze hoor. 2 wijntjes. Bonnie, hier drankje hoor. 2 jongen jenever. En in 10 minuten stond het hele podium vol met drank. Helemaal. Proost hè Bonnie, hier is er een hoor. Goed, ik denk dat zij toch van nou, ik beur hier een paar centen en ik trek me dit maar niet aan. Mensen doen het zo van op menu, maar... Maar dat hebben je natuurlijk. Je rest ook merken ze. Daar waren het op mal niet te mooi. Nou ja, squattermerken is mal niet te mooi. Vroeger speelde ik in Oude Leien op mal niet te mooi. Er wel meer dingen hoor. Het is niet zo bijzonder. Alleen daar is het helemaal tot kunst verheven. De maandagmorgen. Maar ja, uiteindelijk heb je toch, ik zit niks te merken. Is waar zit John Tongens die. Daar heb je in Friesland best een hoop van dat soort feesten die ik trouw de weeks binnen. Nou, en dat is ook de charme natuurlijk. Mooi. Ja, dat bloot leuk. Still going strong. Fantastisch om deze praten te hebben naar de grote passie. En dat is muziek. Ja. Er is nog alleen een trouw. Dat is goed nice. BME, de boekingen, maar vooral het meidje van muziek. Leidt die, nou, dat is dan veelvuldig. Begint even nu met een noemer van de Cupidots. Ja, nou, als boekingskantoor ben je natuurlijk altijd bezig om acts in de markt te zetten. Nou, dit is nou een voorbeeld van wat niet echt lukt. Maar dit is een bewerking, daar heb ik zelf wel een hele hoop plezier. Een heel oud nummer. Het is van oorsprong een Jamaicaans nummer. Het is in Amerika ooit uitgebracht met de Engelse titel If you want to be happy for the rest of your life, never make a pretty woman your life. Ofwel, als de gelukkig wilde was, moest nooit met een mooie vrouw trouwen, want iedereen trekt aan. Dat heb ik dan omzetten naar het Nederlands. Wil je heel je leven gelukkig zijn dan, want het zijn dames die het zingen, dan moet je niet gaan trouwen met een knappe man of mooie man. Nou, luister maar. Maar dat vind ik dan... Die invalshoek van zo'n nummer vind ik geweldig grappig. Dus heb ik dat nummer voor hun dan omzetten naar het Nederlands. En dan ook nog naar vrouwen die zingen dat de man dat ze met een lelijke kerel trouwen mist. Dus, Dank u wel. Oké, heel goed.